Jorrit Bergsma, dat had altijd zijn, de Olympische Dream, die wil ik een keer mij meidje. Bronzen medaille, is dat dan nou uitkwam, dat gevoel? Ja, ik heb het gewoon. Het is gewoon weer een wedstrijd. Dus, en elke wedstrijd ging je voor de overwinning. En in deze wedstrijd ik wel. Dus het is net. Maar ja. Ja, het brons is natuurlijk hartstikke mooi. Maar ik wil hier echt komen voor goud. En, Dat ziet in je kop. ja, zeker. En van de week ging het hartstikke best. En dan heb je echt het gevoel van het zou wel eens kennen gebeuren hier. En ik hier echt het vertrouwen erin. En, Want ik als een speervot, 2 keer 28ers. ja, klopt inderdaad. Maar gong ik hartstikke lekker eigenlijk. Ik heb nog nooit zo'n hut hier eigenlijk. En de eerste rondje is inderdaad 28. Maar voor mijn gevoel ging het echt best wel goed. Maar dan rent hij toch geleidelijk op. En dan denk je op een gegeven moment van als ik voor goud wil gaan, dan maak ik hem nou wel naar beneden brengen. En, ja, dat wordt toch net. En dan forceer je iets te volle. En dan blaas je jezelf op het einde. En dan verlies je zelf vol in die laatste rondjes. En dan, Is dat toch de hut volgang wist? ja, ik weet net dat het is. Maar hij rond geleidelijk op. En ik hier gewoon zat erom aan de rieden blowen. En dan, maar ja, ik wil hier gewoon voor goud gaan. En dan maak je nog weer een versnelling. En dat heb ik al een paar keer eerder die. En dat is ook een fout voor mij. Want ik mag gewoon mijn snelheid vasthouden. En net proberen te versnellen, want dan blaas ik me meestal op. Want dan riet je altijd in een grijze. Lekker rieden. Ja. Dat is eigenlijk altijd een. Ja. Wil je hem nog net? Ja, precies. Iets te gretig. En dan verspil je naar zilver en dan wordt het nog gelukkig brons. Dus ik denk dat je... en Sven weer gewoon goed. En ik denk dat ik net die halen. Maar het laatste riet je gewoon een perfecte race. En dan maar verslaan wezen. Maar dit is gewoon dan wordt het gewoon een klote race. En dan ben je nog net echt tevreden wezen. Maar brons, Olympisch brons, dus dat is hartstikke mooi. Maar het is een beetje een gemengde gevoel. Haast altijd zijn, ik wil die Olympische spelen een keer mijn maatje. De best, zoals met Kazachstan en met Dwana West, als marathonrieder, daar is natuurlijk al een grote carrière. Dit woerde een keer mijn maatje. Wat is nou? Nou ja, het is net alleen dat ik het mooi wil maken, maar ik wil hier graag voor goud gaan. En natuurlijk, het is hartstikke mooi om hier te wijzen. Dus het is toch het grootste evenement wat je kan rijden als lange baanrieder. En dus dat is hartstikke mooi. Maar als je hier bent, dan wil je echt voor goud gaan. Is het nou dan teleurstelling of blijdschap? Ja, ik krijg zo een beetje gemengd gevoelens. Maar gelukkig hebben we nog de 10 kilometer. En dan moet het daar maar gebeuren. Succes. Dankjewel.